De overeenkomst tussen de SLM en de Duitse tour operator TUI, die in april in werking treedt, moet helpen om Suriname Airways uit de rode cijfers te halen. Het luchtvaartbedrijf onder leiding van Robbie Lachmissing is onlangs een nieuwe weg ingeslagen waarbij als slogan wordt gehanteerd Let's go for it. Daarbij worden alle partners zoals de luchtvaartdienst, NV Luchthavenbeheer, de Stichting Toerisme Suriname en de reisagenten betrokken. En het lukt aardig, we zijn in stijgende lijn, zegt Lachmissing. Het boekjaar 2013-2014 is net afgesloten, terwijl het jaarverslag 2014-2015 bij de accountant ligt. De jaarverslagen 2015-2016 moeten eind februari af zijn, zegt de SLM-topman. Hiermee hoopt de SLM alle achterstanden in de financiële bedrijfsvoering te hebben weggewerkt. De overeenkomst met TUI richt zich vooral op de blanke Nederlandse toerist die geen banden met Suriname heeft, maar wel op zoek is naar een leuke vakantiebestemming. En ik denk dat dat een succesvolle samenwerking zal zijn waar de totale Surinaamse gemeenschap van gaat genieten. Want behalve de SLM en de TUI zullen de hotels ervan genieten, de lodges in het binnenland, de taxis, restaurants. Dus ik heb goede hoop dat er nu eindelijk een goede tour operator is gevonden die niet los van de SLM of de KLM werkt, maar samen met de SLM werkt, zodat we kennis van de SLM over het luchtvaartgebied en Suriname kunnen combineren met kennis van TUI op tour operators en tour appartementen verblijf. En als we dat kunnen concurreren, dan denk ik dat we een heel mooi product kunnen leveren aan de klant en aan de opbouw van Suriname. De officiële samenwerking begint in april, komend boekjaar. TUI gaat per week 80 stoelen bij ons afnemen, verdeeld over twee vluchten, 40 om 40. In juli gaat TUI met een TUI-vliegtuig hier naartoe komen, maar met een SLM-vluchtnummer. Dus dat is dan begin van de operationele samenwerking. SLM gaat dan één vlucht minder uitvoeren en de A340 van ons gaat daardoor TUI geleased worden om charters voor TUI binnen Europa en misschien eventueel buiten Europa uit te voeren. Lachmissing zegt dat de SLM in het gezondmakingsproces veel ondersteuning krijgt van de Raad van Commissarissen. De directie heeft groen licht gekregen om een entertainment systeem aan te schaffen ten behoeve van de Airbus A340. Veel passagiers vinden het minder leuk dat de Airbus van de SLM geen goed entertainment systeem aan boord heeft. Volgens Lachmissing zal dit systeem geplaatst worden wanneer het vliegtuig voor de grote C-check gaat in april. We zijn bezig de laatste hand daaraan te leggen. We moeten nog even met onze raad van commissarissen daarover van gedachten wisselen, omdat het een behoorlijke investering gaat zijn waarbij we de raad niet willen overslaan. Laten ze meedoen. Ook de samenwerking met de raad is een eentje die heel goed is tot nu toe. En dat willen we zo behouden. Kijk, je moet het zien, we zijn één body. De raad is een toezichthoudend orgaan en wij zijn het uitvoerende orgaan. En het is altijd prettig als de toezichthouder en de uitvoerders in een goede samenspraak verder kunnen gaan. Maar zou niet de eigenaar van het toestel dat moeten aanpassen? Nee, wij hebben het namelijk zo gehuurd. Okay. De huur speelt een rol. De eigenaar gaat het kunnen aanpassen, maar dat gaat stukken duurder misschien zijn dan wanneer wij het zelf aanschaffen. Aldus Robbie Lachmissing, directeur van de Surinaamse Luchtvaartmaatschappij. We spraken hem naar aanleiding van zijn streven om het bedrijf weer gezond te maken.